Je hebt gewoon een leuke taxi die mij en mijn vrienden niet in het hotel kunnen brengen. Hé, doe even rustig joh! Dat is toch een geintje? Jongen! Wat ga je nou doen joh? Zit je maar verdempt? Hey, zit je maar verdempt? Gewoon jongen! Hey! Dit gebeurde in het eerste weekend van juli. Het slachtoffer is een 41-jarige toerist uit Eindhoven die met een vriend op stap wie in Snits. Een van deze Brabants die is verwond aan zijn arm, die is overgebracht naar het ziekenhuis, daar is het hecht. En totdat deze man wat verstand heeft van vechtsporten, had hij die klap goed afweren kunnen, waardoor ze hier de dikkie zitten dat zijn holrekker weer. De dierder stapt weer in de auto en naait gauw uit met een vrouw die achter het stuur zit. De politie neemt de zaak heeg op. Dit is een mishandeling met een bielen. Wie neemt nou een bielen maar in zijn auto en begint hem maar te slaan? Dat vinden we wel heel raar, dat willen we dus ook heel graag oplossen. Van de morgen maken opsporing verzocht een reconstructie van de uitsturing van Nijwieken. Er is nevens de politie grut verlet van tips. Nou, we hebben wat oppervlakkige tips binnengekregen. Zoals van, we kennen wel iemand die in zijn auto rijdt, maar nog net een tip van die en die had dit feit gepleegd. Want in die nacht, dus van vrijdag 1 juli op 9 juli, weer er wel een protte volk op straat. Dus daar verbazen wij ons erg over dat mensen zich net bij ons melden. Wel had een tjoer gauw een foto genomen van de dierder en daar maakt de politie het ontnood aan mij dwan.